Hebben Mark, Willem en Johnny niet afgebeld? Nee, die zullen nog wel komen. Ik kon geen reserves krijgen, maar Johnny zou nog een paar man meenemen. En Hero is niet met jullie meegereden? Hero die heeft het volgens mij een beetje moeilijk. Ja, iedere Feyenoorder heeft het zondags een beetje moeilijk. Die baan is van mij. Ach jongens, laten we gaan alsjeblieft. Wat nou? Ik ben bang. Scheidsrechter komt niet. Ik fluit. Problemen? Ja, nee. Top. Kom nog meer? Kom nog meer. Het is het, Ines. Durven ze niet? Ik verwacht er nog ongeveer 6, dus we kunnen gewoon spelen. Wat ben je nou aan het doen? Ik wil in die spits al, Martinez. Maar van Alme Henk moet ik weer aan de zijkant. Je moet naar je oude Henk luisteren. Hé, mag ik in de mandekking? Jij gaat in de spits. Hey, geef mij dan de mandekking, Ja, jij bent de hangende libero. Peter! Jongens, als ze er over 5 minuten niet zijn, dan sta ik af, hoor. Hé, waar blijven ze nou? Hè? Ze zullen wel komen De zo. pleuris breekt hieruit, hoor. Ik heb die mannen niet meer in de hand. Nou? Dan heb je zo. Onze redders. Oké. Achterbak zijn hond! Doe niet zo bezopen, wat is er? Wat, denk je dat ik het niet gezien heb? Vuile hufter! Hé, Mark, rustig, jongen. Wat is er aan de hand? Die klootzak hier die is vandaag met Roos naar bed geweest! Oh, niks ervan, ik kan het je uitleggen. Uitleggen! Denk je dat ik geïnteresseerd ben om van jou te horen hoe het was? Klootzak! Rot op! Jongens, laten we het ergens anders uitvragen. Hé, Humphrey, ga even een mes halen voor die kleine! Je begrijpt het niet, man! Als Spaanse temp stond je de draad op flossen! Weer! Toevallig wel! Met de moeder van mijn kind! Mark, laten we praten, maar niet hier. Ik zweer, ik ben niet met Roos naar bed Wel geweest. tongen en niet neuken! Geloof het zelf! Klootzak, kom op, sta op, van een lap weg! Sla je helemaal in elkaar, kom op! Het is niet waar, Mark. Ik heb Roos niet aangeraakt. Ik zweer, ik doe dat niet. Verdomme, man. Begrijp het dan. Verdomme, begrijp het dan, man. Het is een homo. Het is een homo. Kijk dan uit je doppen, man. Kan ik me nog snel even omkleden? We spelen niet tegen homo's. Maar jullie zijn zelf homo's.